Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Middelburg op de markt. En naast mij staat Enzo uit Goes. Goes. Ja. Geboren en getogen? Ja, zeker. Ja? Altijd al gewoond. Ja? Leuke plaats om te wonen? Ja, zeker. Ja? Lekker Wat klein. doe jij in het dagelijks leven? Ik werk nu bij een supermarkt. Maar na de zomer dan, ga ik een studie volgen. Bos- en natuurbeheer. In Wageningen. En wat wil je dan uiteindelijk worden? Ja, dat weet ik nog niet helemaal zeker. Ik denk, ik ga eerst die studie maar eens doen. En dan zie ik daarna wel. Ja, want je kunt meer worden dan alleen boswachter. Ja, dat zeker. Ja, niet dat er iets mis is met boswachten. Nee, het is ook heel leuk. Maar jij bent dus een echte natuurman. Ja. Ja, ga je al je vrije tijd in de natuur? Nee, niet al mijn vrije tijd. Maar ik vind het wel leuk om zo af en toe daar te zijn. Ja. En heb je dan nog een bepaalde voorkeur of interesse in fauna of juist flora? Oei. Ja, het bos vind ik wel altijd wat fijner, dat het wat koeler is en zo. Ook wat groener. Maar de duinen in Zeeland natuurlijk ook. En kom je na je studie terug naar Zeeland? Het zou wel leuk zijn. Zou wel leuk Ja, zijn. Ja. Ik bedoel, er is hier natuur genoeg, hè? Ja, dat zeker. Ja. Ja. En zo, hoe goed ben jij in spelletjes? Ik vind het wel heel leuk. Maar winnen doe ik niet altijd. Oh, Ja, nou, nu win je van jezelf, hè? ja dat kan Dus wel. dat ja. komt Ja, dan toch wel dat goed, komt denk wel ik. Goed, ja. Nou, je krijgt zometeen eerst het memory spel. Dus je krijgt 20 seconden de tijd om de plaatjes goed in je op te nemen. Daarna draaien wij ze terug. En dan is het aan jou om de goede combinaties eruit te pikken. Oké. Elke goede combinatie levert 10 punten op. Zit er eens een fout tussen, dan gaan er 5 punten af. Heb je het goed, dan volgt er ook nog een vraag over Zeeland. En die kan 40 punten opleveren. Meer keuze, dus gokken mag ook. Hoe is jouw kennis van Zeeland? Gemiddeld, denk ik. Gemiddeld. Ja. We gaan het zien. Heel veel succes Dankjewel. en concentreer je. Ja. De plaatjes vlak bij elkaar zijn natuurlijk het makkelijkst. Ja. Maar let vooral ook op die andere. En dan zijn die 20 seconden alweer om. 7 en 18. En dat is goed. De eerste 10 punten zijn binnen. Een culinaire vraag. Welke Zeeuwse gemeente heeft de meeste Michelinsterren? Is dat de gemeente Sluis, de gemeente Goes of is dat op het eiland Walcheren? Ja, ik denk Walcheren. Jij denkt Walcheren. Nee, het is Sluis. Maar goed, je 10 punten zijn wel binnen. Die blijven staan. Mooi. En je mag weer een poging doen. 12 en 13. 12 en 13. Kunst en cultuur. Waar staat het beeld De Schepentrekker? Staat dat beeld in Sas van Gent? Staat dat in Sluis? Of staat dat in Katzand? Denk A. Jij denkt A. En je staat echt te beredeneren, zie ik. Ja, Maar langs het is het goed. kanaal misschien. Ja, precies. Ja. 40 punten erbij. 2 en 4. De Zeeuwse boerin. Een vraag over geschiedenis. Hoe heet de zeearm die na een stormvloed in 1014 eeuwen door Zuid-Beveland liep? Is dat de Zak? Is dat de Westerschelde? Of is dat de Zwaken? Nou, dat denk moet je eigenlijk wel Ja, weten, hè? Dat denk ik de Zwaken, want de Westerschelde is het sowieso niet. Het is goed, Ja. ja, het is goed. Weer 40 punten erbij. 14 en 15. Nee. 14 en 16. Ja, je zegt het een beetje aarzelend. Hè? 15 en 16. 15 en 16. Een sportvraag. Wat was het belangrijkste wapenfeit van oud-wielrenner Johnny Hogerland in 2013? Was dat zijn verhuizing naar Oostenrijk? Of de winst in de Tour-etappe? Of was dat hij toen Nederlands kampioen werd? Volgens mij heeft hij nooit een Tour-etappe gewonnen. En hij is naar Oostenrijk verhuisd. Maar ja, wanneer was dat, hè? Ja, ik denk toch A. Nee, hij werd Nee. dat jaar Nederlands kampioen. Toch. Nummer 11. 17.
Ja, kaart van Zeeland. Een vraag over aardrijkskunde. Waar ligt Den Osse? Ligt dat bij Koewacht? Of bij Lamswaarde? Of ligt dat bij Scharendijken? Dat is wel een moeilijk. Dan gok ik maar op B. Op B. Je bent er nog nooit geweest. Nee, ik heb er nooit van Het gehoord. ligt bij Scharendijken, dus Oké. ga dit weekend eens kijken. Ja, zal ik doen. 120 punten heb je al ondertussen. Nummer 1. 14. Nee. Ja, een natuurman als jij zou die eigenlijk zo eruit moeten kunnen pikken. Ja, ja. Nummer 9. En nummer 1. En daar hebben we inderdaad 2 uilen. Waar vind je in Zeeland flamingo's? Vind je die in het Grevelingenmeer? Of in Deltapark Neeltje Jans? Of allebei? Ja, ik heb ze gezien. En dat was bij het Grevelingenmeer. Dus dat ga ik toch voor A. Want bij Neeltje Jans heb ik ze nooit gezien. En dat is goed. Ja. 40 punten erbij. En het bord is al bijna leeg. Ja. Nummer 5. Dansende mensen. Nummer 10. In welke plaats worden de inwoners tijdens carnaval mollen genoemd? Is dat in Brouwershaven? Of in Nieuwnamen? Of in Sint-Jansteen? Eerst even bedenken waar er overal carnaval gevierd wordt. Ja, dat lijkt me niet in Brouwershaven. Dan denk ik C. Het zijn Steense ratten en de Kouterse mollen. Oké, onthouden. Onthouden, ja. Nummer 6. 3. Nummer 3 en 14. 2 keer taal, Zeeuwse dialecten. Wat betekent ergens omgaan in het Zeeuws? Is dat A, dat je een ommetje loopt? Of is dat dat je iets gaat halen? Of is dat een langere route nemen? Dat is iets gaan halen. Zeg je het zelf wel eens? Ja, zeker. Ja. Ja, toch wel. Nou, nummer 8 en 6. Ja, we kunnen nog snel een algemene vraag doen. In welk land werd Pater Swinne uit Sint-Jansteen bijna burgemeester? Was dat in Kenia, of in Colombia, of in Brazilië? Dan gok ik A. Nee, hij zit in Colombia al jaren en jaren. Je tijd is om, het bord is leeg. Je hebt 230 punten. Dus ik denk dat je wel tevreden kunt zijn. Ja, hè? zeker. Ja. Ja. Dit was de zomertour voor vandaag. Ik hoop dat je het leuk vond en graag tot de volgende. En jij krijgt van mij, ga je wel eens naar het strand? Af en toe. Af en toe. Ja. Nou, krijg je deze doek van mij. Dankjewel. En waar ga jij dan naar het strand? Ja, ik denk bij Dishoek wel vaker. Ja. Toch wel. Ja. Ja, maar dus bij jullie in de buurt is toch wel iets anders? Ja, weet je.